Het is onbegonnen werk toch, of niet? Ah, valt mij, hè. Je hoort het wel. Was er wat lol in? Ja, zeker. Ik hoop dat ik later op een einde kan. Ja, maar je moet een best pak vallen. Dat vind ik wel mooi. Dat is vaak voor het waar, dus dan mag je het vast lezen. Is toch net sneeuw komen? Ja, ik maak aan de gouden hoes staan, maar ik sta met maatjes staan. Ik denk, ik kom een keer bij hem langs. En dan ze gaan de buurvrouw in huis hoe zijn dan. Moest ik net aan het werk? Nee, ik moest de squallen dan, maar ze is squallen tegengehoord. Ze bussen rieden eerst net dat het 10 uur net, sowieso net. Nou, en daarna kreeg ik bericht dat ze net meer, of dat ze de lessen scrapt hier, dus daar hoef ik net meer in. Dus ik heb genieten van het waar. Het komt wel 30 centimeter wezen. Ja, het is wel hartstikke mooi natuurlijk. Ja, net aan het werken wordt. Maar ja, het is fantastisch. Het is 4 verlien dat het voor het laatste weer. Dus ja. Het ziet er mooi uit. Het is. Wat gek. Ik bleef het maar één keer, dus Mag ik een keer terug sneeuw? Bonnie, kom. Hoe bewaar je de sneeuw net? Nee. Ik ga er best genoeg van. Ja. Je niet ik ambities, hè? Ja, ik vind het prachtig, hè? Ja, net lang, maar van even vind ik het hartstikke mooi, ja. Ja. Wil je van de mooie weg, je door de gardine niepen en wat denk je dan? Nou, ja, het ziet er prachtig uit, ja. Dat denk ik wel mooi, ja. Ja. Dat heeft me niet, hè? Dat is zo net zo vaak. Het is fantastisch hoop sneeuwleider. En wat voor gedachten heb je dan? Ja, wat voor gedachten heb je erbij? Ja, ik vind het mooi, maar ja, ik denk er net zoveel bij, hè? Dus nee. Zo mooi weg. Dus hij goed er nog bij besteed, hè? Ja.